الضيوف اللي جيتوا عالدار ومرقتوا لعنا مشوار خليكن Well, die en weer. En we gingen ballonnen en we gingen lippen erop. En stickers. Ja. Alleen nog dat papier die wat trom weg. Ja, omdat het hier rijdt. Met de fiets praat met Fries knieën. En we hebben het wijn zien. En wij hebben de mooiste fiets, moet ik. Dus alle jaren op bus stemmen. Ja, dat weet ik. Kan ik je zeggen? Nou, Annika zei het die hier net de mooiste fiets gemaakt. Maar dan moest kinderen gaan. Ja, hun hier de mooiste fiets.